In Kempenbroek geniet je met volle teugen van de stilte. Het is trouwens het eerste Limburgse stiltegebied met 3 sterren. Ideaal voor een mooie najaarswandeling. En dat kan op zondag 4 november. Vertrekkend vanuit de Pollesmolen kan je met een verkennergids Kempenbroek ontdekken. Je ziet hier achter mij dat het een vijvergebied is. Dus hier leven natuurlijk heel wat specifieke watervogels. Met toch wel een aantal zeldzaamheden zoals de roerdomp. Maar ook alle eendensoorten, ganzen. Er heeft hier ook een hele tijd een bever gepleisterd in het gebied. Die is nu wel klaarblijkelijk vertrokken. Dus het is een zeer gevarieerd gebied. Maar er is meer. Woensdag al kan je naar een griezelige Halloween-tocht. Natuurpunt zorgt ervoor dat je er ook wat van opsteekt. Om de mensen af te schrikken, maar nogal wat dieren die 's nachts leven, ja, die maken 's nachts ook geluiden. En als het dan heel stil is en heel donker en je ziet niks, ja, dan klinken die geluiden vaak angstwekkender dan dat ze in werkelijkheid zijn. En dat willen we de mensen eigenlijk aanleveren. Er zijn ook dieren die nauwelijks geluid maken die 's nachts leven, egels en dergelijke meer. Maar vooral ja, uilen en dergelijke meer, die roepen 's nachts. Boomkikkers bijvoorbeeld, die roepen ook als het donker is. En dat soort van geluiden willen we de mensen eigenlijk leren. Deze prachtige tocht van ongeveer 4 kilometer vertrekt aan de Luismolen. Bij aankomst kan je genieten van een lekkere tas heksensoep. En wie verkleed komt, krijgt een verrassing.